Word jij onze 50.000ste lid, dan krijg je 3 maanden gratis internet in Suriname en anders een voucher van €50. Aanmelden met je Gmail-account. Goedendag kijkers van Kuturu TV. Wij bevinden ons op het kabinet van de president van de Republiek Suriname. Dat is de heer Chandrika Persat Santokhi. En wij zullen dus een gesprek voeren met een van zijn adviseurs, de heer Pertap Bisumbar. Zoals u weet kijkers, praten wij van tijd tot tijd met de heer Bisumbar over de actuele situatie in het land. En natuurlijk ook het beleid van de regering. Ja, de plannen die de regering allemaal heeft, de president onder meer, om natuurlijk verlichting te brengen voor de samenleving. Heer Bisumbar, zoals ik al eerder in mijn inleiding heb aangegeven, de plannen van de regering om verlichting te brengen voor de samenleving. Als we kijken naar de actuele situatie, wat valt je het meest op? Van mijn kant ook natuurlijk wil ik van hieruit allemaal de kijkers en luisteraars groeten. Ook een prachtig 2024 toewensen. En inderdaad, verlichting. De opmerking vanuit de regering, vanuit de president is heel concreet. Dat we dus nu een stukje stabiliteit hebben bereikt. Financieel-economische stabiliteit hebben bereikt. En dat van hieruit teruggegeven gaat worden aan het volk. En dat is dus heel concreet. Waarbij dan ook natuurlijk gisteren tijdens de dankdienst in verband met de jaardag van de VHP. Dat de president ook in hele concrete bewoordingen over de begroting heeft gesproken. Hoe de begroting allemaal in elkaar zit. Dat 1/3 van de middelen die de staat binnenkrijgt, dat 1/3 daarvan aangewend wordt om de schulden af te lossen. En dat een 30% van de begroting teruggaat naar de samenleving. En dat is dan de samenleving die het hardst nodig heeft. En u praat over 30% gaat terug naar de samenleving, heer Bisumbar. Heeft u misschien een indicatie om hoeveel geld het precies gaat? De begroting voor dit jaar, voor 2024, is begroot in de orde van een 60 miljard. En op basis daarvan kunt u dan terugrekenen van wat terug zou moeten gaan naar de samenleving. En de samenleving die natuurlijk, zoals ik eerder aangaf, die heeft het moeilijk, weten we allemaal, vanwege de crisis. Denkt u dat dit bedrag voldoende zal zijn om die verlichting te brengen? Ja, toch wel. Natuurlijk binnen de condities dat deze middelen dan de juiste mensen bereiken. En dat is dus ook een vraagstuk. Het is niet de hele samenleving die dus in crisis is. Het is een deel van de samenleving die dus crisistijden meemaakt. En als de middelen inderdaad naar hun terugkomen en niet onderweg naar die personen, dat ze op bankrekeningen van andere mensen terechtkomen of cash nog door andere mensen worden ontvangen. Ja, als we op de juiste plaats, de juiste persoon aankomen, dan denk ik wel dat het effect bereikt zal worden daarmee. En eenmaal je het aangeeft of aanhaalt, heer Bisumbar, de kwestie bij het ministerie van Sociale Zaken moet het zijn, waarbij bedragen die bestemd, of gelden die bestemd waren voor mensen met een beperking, dacht ik, mensen die de sociale steun, laat ik het goed zeggen, mensen die de sociale steun nodig hebben, die moesten geld ontvangen van de overheid. En de president hemzelf heeft gezegd dat die gelden, dat enkele personen dit gelden niet hebben ontvangen. En dat er dus geknoeid is op het ministerie, of althans bij de uitbetaling. De president gaf ook aan dat er een onderzoek zou worden ingesteld. U bent adviseur van de president. Is er een update omtrent dat onderzoek? Er zijn stukken opgestuurd naar de procureur-generaal. Ook het klad is ingezakeld. En natuurlijk, ik heb al enkele weken terug met u daarover gesproken. En dat onderzoek moet uitwijzen. En dat stukje onderzoek heeft de regering niet zelf in handen. Dat zijn de werkarmen, zoals KLAD en andere instanties, maar met name de PG. En de PG is een onafhankelijke instituut, een van de pijlers van ons land, ja, de rechterlijke macht. En zij zullen dan op hun tempo het werk doen en dan zullen de resultaten boven water komen.
En we hebben ook een wisseling van de wacht gehad daar op het ministerie van Sociale Zaken, meneer Bisumbar. De minister die is, of althans de minister die daar aan zat, die zit nu bij het ministerie van TCT. We weten dat als het gaat om financiële zaken, financiële middelen, dat de directeuren op de diverse ministeries, als ook de minister in de meeste gevallen denk ik, als het gaat om bepaalde bedragen, dat zowel de directeur als de minister moeten tekenen. In hoeverre denkt u dat het onderzoek ook die functionarissen zal betrekken om klaarheid te brengen hierin? Ik weet niet tot op welk gebied en welk niveau het onderzoek is en welke documenten allemaal opgestuurd zijn naar de PG. Dat is opgestuurd door Financiën en natuurlijk als ook die functionarissen erin genoemd zijn, dan zullen zij ook gehoord worden. Laat dat een aangelegenheid zijn van het Openbaar Ministerie. Laten wij niet in detail treden daarover. Ja. Oké, nee, dan gaan we dan heel snel verder. Meneer Bisumbar, u gaf het al aan, de begrotingsbehandeling. Ja, de president die heeft het ook aangegeven dat er een bepaald bedrag terug zal vloeien naar de samenleving om verlichting te brengen. Als we praten over de begrotingsbehandeling, heer Bisumbar, kunt u enkele posten opnoemen, enkele posten die volgens u extra aandacht zouden moeten krijgen voor dit dienstjaar 2024? We hebben net al gesteld dat een aantal voorzieningen die via sociale zaken dus gaat naar de samenleving, dat zou dan goed van de grond moeten komen. En ook nog andere zaken. Ik heb genoemd 30% van de begroting die dus terug gaat naar de samenleving. Een deel daarvan gaat via het ministerie van Volksgezondheid terug naar de samenleving. En dat is bijvoorbeeld in de vorm van BASO-kaarten, waarbij dan medische voorzieningen beschikbaar wordt gesteld aan de samenleving. Dat gedeelte van de samenleving die dus behoefte eraan heeft, zelf niet in de medische voorzieningen zou kunnen voorzien, zelf niet over een verzekeringskaart kunnen betalen. Ja? Dus zo zijn er verschillende vormen van sociale voorzieningen die dus de samenleving tegemoet ziet, krijgt elke dag. Ja? Je hebt AOV, je hebt kinderbijslag, maar je hebt die BASO-kaart. Ja, die hebt nog, laten we zeggen, ook nog voedselpakketten wanneer het op een bepaald ogenblik daarop aankomt. Dat er ook voedselpakketten worden gegeven aan mensen omdat zij echt geen andere oplossing hebben. En dat de samenleving dan die behoeftig is, door de overheid daarin wordt voorzien. En ik stel de vraag zo, heer Bisumbar, omdat ik heb de begrotingsbehandeling tot zover ook kunnen volgen, althans zo'n beetje kunnen volgen. En ik heb met name geluisterd naar DNA-lid Stefan Sang, die aangaf dat als het gaat om de veiligheid bijvoorbeeld, dat bij de afgelopen 3 begrotingsbehandelingen dat het ministerie meer middelen heeft gehad, maar dat er geen verbetering zou komen ten aanzien van de veiligheid. En u sprak al over de sociale steun, dat is duidelijk. Maar ten aanzien van de veiligheid, heer Bisumbar, u bent ook ondernemer. In hoeverre denkt u dat meer middelen in dit dienstjaar zullen helpen om daadwerkelijk de criminaliteit effectief te bestrijden? Het zijn middelen natuurlijk die essentieel zijn bij het bestrijden van criminaliteit, maar ook nog de samenwerkingen tussen alle actoren in dit geval. En bij een goede communicatie, goede samenwerking met alle actoren, denk ik dat er dus ook nog veel meer resultaat bereikt kan worden dan alleen middelen. En dan noem ik alle veiligheidsdiensten die er zijn in het land, dat ze dus actief met elkaar moeten communiceren, moeten praten en tot daden moeten overgaan. Ja. Dan gaan we het resultaat merken en zien. Natuurlijk aan de andere kant stelt men elke keer dat vanwege de crisissituatie dat we in het land leven, dat daardoor de criminaliteit stijgt. Ja. Het kan inderdaad een relatie hebben, maar aan de andere kant moeten we kijken hoe we de mensen die dus het moeilijk hebben, dat we de mensen natuurlijk een hengel geven. Ja, we geven ze niet elke keer een pakket, maar laten we ze een hengel geven. Laten we hun wegwijs maken hoe ze zelf dus kunnen hengelen, zelf aan hun vis kunnen komen. En dat is een bekend gezegde geworden intussen in Suriname. We moeten de mensen niet, laten we zeggen, met pakketten blijven voorzien, maar we moeten de mensen leren dat ze zelf aan hun stukje inkomen kunnen komen en dan zelfstandig kunnen besluiten wat ze met hun inkomen gaan doen, hoe ze ermee om willen gaan.
En dan blijven we nog even bij veiligheid, Rebisombar. De president heeft enkele weken terug, dacht ik, een week of 2 geleden, een meeting gehad met zijn de overige veiligheidsfunctionarissen, de minister van Justitie, de minister van Defensie. En er zijn ook veiligheidsplannen gepresenteerd. We hebben bijvoorbeeld de minister van Justitie gehoord in de media, die aangaf dat hij veiligheidsplannen moest presenteren aan de president. En we zien ook dat er controles worden uitgevoerd op de diverse wegen. Er was ook een veiligheidsplan opgesteld ten aanzien van de uitvoering van het 8 december strafproces. Het vonnis die wordt ten uitvoer gebracht door het Openbaar Ministerie. En er moest ook een veiligheidsplan, of er bestaat ook een veiligheidsplan ten aanzien daarvan, hebben we dus ook begrepen. Om even hierbij te blijven, heer Bisombaar. We hebben ook tijdens ons vorige gesprek gesproken over het verloop van dit proces, het 8 december strafproces. Het OM is inmiddels bezig uitvoering te geven hieraan. Heeft u dat kunnen volgen en u kijkt u aan tegen de huidige vorm of de wijze waarop het OM invulling geeft aan de uitvoering van het vonnis? Ik denk dat het proces in elk geval bekend is binnen de samenleving. Iedereen weet wat het proces is. Ja, er was een vonnis ergens op een bepaald datum uitgesproken. Daarna waren er een aantal dagen die, laten we zeggen, procedureel gevolgd zou moeten worden, waarbij dan de betrokkenen tijd hadden om gratieaanvraag in te dienen. En het Openbaar Ministerie moest die termijnen in acht nemen. Dat is allemaal ook gedaan. En daarna is dus het netjes geweest en zaak geweest dat het Openbaar Ministerie betrokkenen heeft opgeroepen om zichzelf aan te melden. Het zijn allemaal, laten we zeggen, functionarissen geweest die dus in de samenleving bekend zijn geweest, waarbij we zelfs dan 1 persoon hebben die de hoogste ambt in het land heeft ingevuld. En dan is het ook natuurlijk van de zijde van het Openbaar Ministerie netjes en correct dat de persoon wordt opgeroepen, personen zijn opgeroepen om zichzelf aan te melden. En dat proces is er dus al voorbij. En daarna, op dat ogenblik zien we dus dat dat ten dele is gebeurd. En daarna zijn er weer andere protocollen verbonden eraan en die zijn opgestart. We hebben begrepen dat er dus vanaf gisteren dat er dan, laten we zeggen, een soort van een zoekactie op touw is gezet naar de personen. Ja. En dat zijn allemaal normale procedures, protocollen die binnen het staatsrechtelijke gebeurt. Ja. En dat zou mijn eerstvolgende vraag zijn natuurlijk, heer Bisombaar. We hebben begrepen dat inderdaad de politie afgelopen nacht enkele invallen heeft gepleegd. De kritiek, want de video's gaan ook rond via social media op dit moment. De kritiek vanuit delen van de samenleving natuurlijk, mensen mogen van mening verschillen. En de kritiek vanuit die delen van de samenleving die het niet eens zijn met het tijdstip, het feit dat de politie na 5 dagen de invallen doet. Kunt u dat begrijpen? Ik heb net al aangegeven, het zijn processen, protocollen die verbonden zijn daaraan. Ja, op basis van correctheid is aan betrokkenen de tijd gegeven om zichzelf aan te melden. Ja, en daarna, toen dat niet is gebeurd of ten dele is gebeurd, daarna zijn dan andere protocollen ingezet en die zijn nu allemaal in uitvoering. En de samenleving mag speculeren, maar de samenleving is, laten we zeggen, van buitenuit. De samenleving is van buitenuit die zicht heeft van wat op het Openbaar Ministerie doet. Maar het Openbaar Ministerie is een onafhankelijk orgaan. Ja, laat zij hun werk doen en laat zij hun werk op hun manier doen. Wij moeten hun niet opleggen hoe ze het werk zouden moeten doen. Ja. We moeten respect hebben voor het OM. Precies. Het is geen in twee na een serie sutori na sa Openbaar Ministerie de bezig en kogi Openbaar Ministerie a ruimte lek van de man aben van voor doen werk. De man go doen werk tap eng manier en lek van amus de tap strategie en hoe het resultaat ja dus usap analisi toch if man de mai suku amang 2 mang 3 mang wisuma de mai suku de mai go solisi ya ook toe dan nieuws toch? Baka tuyari de mga fenomang in een bepaald gebied. Toch? En contact concreet. Volgens mij in de Wikidis het me lees een artikel. Pe de mga fenomang en
Ano dat openbaar ministerie van Amang. Want 50 naar binnenland want precies. En ja, en want 50 in binnenland en dan Amang controle slachtoffer en die de man identificeren slachtoffer. Dat blijken Amang is dit 2 jaar op opsporingslijst van openbaar ministerie. Dus dat zijn allemaal dingen die gebeuren binnen het veiligheidssysteem, in een staatsbestel. Daarom dat we dan onze rechterlijke macht hebben als derde pijler van het land Suriname. Dus nogmaals, Gideon Tapastrati ook de meneer Bisumbar geeft het aan. En dat maar 1-2 pleit tussen OM naar de veroordeelde. No. Het is, ze doen hun werk en ze doen hun werk naar behoren en ze nemen de regels in acht. Vaderland, Suriname is je vaderland. We hebben zojuist gesproken over de situatie in het land, sociaal-economisch. De steun die de regering natuurlijk van plan is te bieden aan de samenleving. Je sprak over 30% van de begroting. Ook het OM, we hebben ook een beetje gesproken over het Openbaar Ministerie en de uitvoering van het 8 december strafproces. Natuurlijk met alle respect voor het Openbaar Ministerie. Ik wil het nu hebben over de economie, heer Bisumbar. Je bent ook ondernemer en we zien dat de wisselkoers, ik weet niet of ik het een schijn moet noemen van een daling van de wisselkoers. Maar de reden voor die daling, heer Bisumbar, waaraan ligt dat volgens u? Laat mij aangeven, behalve ondernemer ben ik van huis uit ook zelf econoom. En uit die hoofde kan ik zeggen dat natuurlijk de wisselkoers een resultaat is van vraag en aanbod. En vraag en aanbod van Surinaamse dollars, SRD's, tegenover buitenlandse valuta. En in Suriname kennen we dan de 2 meest belangrijkste, dat is dan de US dollar en de euro. En afhankelijk van wat de vraag en aanbod van de SRD tegenover deze 2 valutasoorten is, wordt dan de koers bepaald, komt er een koers tot stand. En als we zien dat de koers dalende is, wil zeggen dat het vertrouwen van de samenleving in de SRD een beetje sterker wordt. En dat er waarschijnlijk meer valuta op de markt is, dat er meer valuta wordt aangeboden. We begrijpen uit zaken uit de financiële wereld dat er zelfs te veel valuta bij banken in hun kluizen zijn. En dan wil dat zeggen dat er meer aanbod is van valuta dan de vraag. En op basis daarvan is het standaard dat de koers gaat droppen. En als econoom, u geeft het al aan, op basis daarvan is het standaard dat de koers zal droppen. Als econoom, heer Bisumbar, wat zijn uw verwachtingen voor de komende maanden? Denkt u dat deze trend zal aanhouden? Ik heb de verwachting dat deze trend zich zal aanhouden, dat de koers dus verder omlaag gaat. Ik zeg niet dat de koers op 20 gaat belanden in een paar weken tijd, nee. Maar u kunt gerust van mij aannemen dat de koers geleidelijk richting 35 gaat. En misschien zelfs onder de 35 gaat beginnen te duiken. En dat is dan precies zoals ik aangeef, op basis van vraag en aanbod. Dat is dus veel meer valuta op de markt dan dat men ernaar vraagt. Ja. En dus voor de samenleving, heer Bisumbar, voor de gewone man, voor de gewone burger, die prijzen in de winkels, want die dalen niet wanneer de koers aan het dalen is. Wat moet er concreet gebeuren om dat te realiseren? Ik heb gesproken met zeker 2 winkeliers en die zeggen me dat ze dus inderdaad nu zien dat de prijzen beginnen te dalen. Dat handelaren, groothandel, dat zij producten aanleveren tegen verlaagde prijzen. En dat gaat gevolg hebben dat er dus zeker een prijsdaling in de winkels te constateren zal zijn. Aan de andere kant moet er dus meer concurrentie komen. Ik denk aan de producten die door de food basket, welke door de regering is geïnitieerd, dat die prijzen toch wel drukken op de markt en dat die producten op de markt dus nu veel goedkoper te verkrijgen zijn. Niet alleen in de shops van de food basket, maar ook in de normale winkels. En laat me heel concreet noemen, op een bepaald ogenblik hadden we hier in Suriname uien tegen een prijs van 80 en 90 SRD per kilogram.
En een kilo uien kost nu tussen de 25 en 30 SRD per kilogram. Dat is een heel concreet voorbeeld. Dus ik zeg niet dat alle producten nu veel goedkoper te verkrijgen zijn. Maar ik denk dat zeker een paar basisgoederen, dat ze nu reeds goedkoper op de markt te krijgen zijn. En de trend is dat we dan in de komende periode met veel meer producten, middels concurrentie, middels, laten we zeggen, een stukje organisatie eromheen, dat we ervoor zullen werken en waken dat de prijzen dus verder omlaag gaan. Ja. Dus voor de gewone man, de gewone burger, die zal dus die verlichting merken de komende periode? Ja, ze gaan de verlichting merken, zoals ik uien heb genoemd, aardappelen, ja, noem nog een tiental producten. Ik denk dat bij deze producten zeker de prijsdaling al te merken is. En ik denk dat in de komende periode bij veel meer producten dat te merken zal zijn. Ja. En ten aanzien van het document, heer Biswombar, dat is op social media circuleert, waarbij de BTW op de producten die je aanhaalde, aardappelen, dat die is dus ook, ja, dat men dat ook zal moeten betalen. Op uien, aardappelen, ik zie hier suiker, zout. Ja, wat zegt u hierop? Ik denk dat een aantal producten van BTW gevrijwaard zijn. En houdt u men ten goede, als het dus per 1 januari weer is ingegaan, het zou kunnen, ja, dan ben ik er misschien niet van op de hoogte. Maar ik denk dat zeker voor de eerste levensbehoeften, dat die dus invoerrechten BTW vrij zijn. En op basis daarvan, ja, denk ik dat de consument toch wel een stukje voordeel heeft en voordeel moet halen. En dat is ook een van de tegemoetkomingen die de overheid naar de samenleving toe, laten we zeggen, heeft. En dat is niet direct uitgedrukt van in een van de zaken die vanuit de begrotingsmiddelen, ja, terug wordt gegeven aan de samenleving. Maar dat is een van de middelen die niet eens in de begroting worden ontvangen. Ja. Dus dan zouden wij hierover heel concreet kunnen zijn. Ja. Ja, dus om even toch hierbij te blijven, heer Biswombar, die producten waarover ik het heb, zoals hij ze in beeld heeft, ja, dat er BTW op die producten zal worden geïnd door de staat, door de overheid. Je ziet de lijst met producten daar, heer Biswombar, aardappelen, uien, suiker. Ja, denkt u dat de prijzen toch zullen dalen, ondanks deze aanpassing? De huidige prijzen, de prijzen die we nu hebben, zoals ik genoemd heb bij Foodbasket, dat zijn prijzen inclusief BTW. Toch? U moet begrijpen dat wanneer een kilo uien of aardappelen, laten we zeggen voor 80 SRD is verkocht, en in een bepaalde periode, ja, 3 maanden terug, dat daarin ook nog BTW was inbegrepen. En als nu datzelfde product voor 30 SRD te verkrijgen is daarin ook nog BTW inbegrepen. Maar dan moet u begrijpen dat daar er een stukje gap is ontstaan. Ja? En ik denk niet dat de handelaar of de winkelier meer dan die 10% op basis van de importprijs, dat ze dus aan BTW hebben betaald. Maar die 80 SRD die betaald is, dat eigenlijk een woekerprijs was. En ik stel de vraag omdat we weten, we leven in Suriname, u bent econoom, dus je kent het beter dan de normale burger. We weten dat er altijd speculanten zijn, mensen die misbruik willen maken van zulke maatregelen die de overheid treft. Wat zegt u van deze plaats uit, ook als adviseur van de president? Want die geeft het ook natuurlijk aan dat men geen misbruik moet maken van de BTW. Wat zegt u van deze plaats uit aan die ondernemers, die personen die misbruik denken te maken van deze BTW-aanpassing? In elk geval zou ik de minister van Financiën adviseren. Ja, en ik kan u aangeven dat ik dat zeker ga doen. Om dus maatregelen te treffen, de controle op de inning van BTW, op dat op te voeren. En te kijken hoe dan maximaal aan inning plaatsvindt. Dat mensen geen BTW ontduiken. En aan de andere kant zeg ik, we zijn een importland. Heel veel goederen van ons worden geïmporteerd. Dus dat zou dan over de hele linie heel makkelijk, heel simpel te volgen zijn. Ja? Als er een product door een groothandelaar is geïmporteerd, dan kan je laten we zeggen, de flow van dat product helemaal volgen. Vanuit zo'n batch
aan welke winkeliers is het geleverd en welke winkeliers hebben dat doorverkocht aan de consument. En op basis daarvan kan je zo traceren hoeveel zo'n winkelier zou moeten betalen aan BTW. Dus dat is een heel makkelijk, heel simpel systeem. Alleen uitvoeringstechnisch, omdat we dus laten we zeggen, een nieuwe BTW-wet hebben dat onlangs is ingevoerd, is het dus nu nog in proces en we gaan onze bevindingen doen toekomen aan de minister van Financiën. Dus de minister van Financiën als ook de minister van Economische Zaken, die hebben dus werk ten aanzien van de controle over de uitvoering van deze wet. Dat sowieso, ja. Het zijn deze twee ministeries die dus misschien ondersteund door de gewapende machten, dat ze dan de straat op gaan en ervoor zorgen dat de inning 100% plaatsvindt. Dan zullen we afronden, heer Bisumbar. De VAP heeft afgelopen nacht, gisteren laat me het zo zeggen, de VAP heeft gisteren haar 75-jarig bestaan gevierd als partij. U was er ook bij. Hoe heeft u dat moment ervaren? Heel goed. 75 jaar is niet hier. Is meer dan een gemiddelde mensleeftijd. Ja, een gemiddelde mens leeft tegenwoordig gemiddeld hoor, laat me het goed uitdrukken. Ja, rond de 62, 63 jaar. Ik dacht dat dat de gemiddelde is. En 75 is dus een 10 jaartjes daarbovenop. Een hele goede mijlpaal voor de partij. En natuurlijk heeft de partij dan in de afgelopen periode bewezen stand te kunnen houden. Op alle vlakken stand te kunnen houden. Ook nog dat we dan in de afgelopen periode, waar Suriname 48 jaartjes jong is, dat we dan in die periode 2 keren ook nog de president hebben mogen afleveren vanuit de VHP. Dat is dus ook een mijlpaal, historische mijlpaal. Ja. Dat zijn allemaal zaken die dus aan de orde zijn geweest bij de dankdienst. We hebben lang erbij stilgestaan. De voorzitter van de partij heeft er lang bij stilgestaan in zijn toespraak gisteravond. Ja, heel veel zaken gememoreerd. En we gaan op naar, laten we zeggen, een volgende mijlpaal. En dat is dan de verkiezingen 25 mei 2025. De president van Suriname heeft dus gisteren ook de datum bekendgemaakt van de verkiezingen. Na lang wachten? Nee, ik denk dat het moment dus daar was om dan bekend te maken van dat wordt dan de verkiezingsdatum. En we werken er allemaal naartoe om dan een goede, prachtige verkiezingen te houden. Een transparante verkiezing te houden. Fraudevrije verkiezingen te houden. En natuurlijk heeft de president, de voorzitter van de VHP, gisteren ook gememoreerd dat een van de grote mijlpalen van deze regering is dat er dus nu een evenredige kiesstelsel is. Dat alle stemmen even zwaar tellen. Of je nu nou in Coroni woont, of in Paramaribo of in Wanica woont, je stem telt even zwaar. One man, one vote. One man, one vote. En dat is wat wij Surinamers al geruime tijd nodig hebben. Suriname altijd dichtbij, je zat vat toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama strana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, vaderland. Ja, dat was even een tussendoortje hoor. Het is niet disrespectvol bedoeld naar de president toe, absoluut niet. Ik zei na lang wachten omdat we al enkele maanden horen van ja, wanneer gaat de president het bekendmaken, de verkiezingsdatum. Hij maakt het niet bekend, dus vandaar die insteek. Ja, heer Bisumbar, wat heeft meneer Bisumbar ertoe bewogen om lid te worden van de VAP? Ik ben lid geworden toen ik de huidige president op de kandidatenlijst van de VHP zag
voorkomen. En dat was in 2010. Ja, toen ben ik lid geworden van de VHP. En laat me zeggen, daarvoor als kleine jongen heb ik dus natuurlijk mij altijd bewogen in de gelederen van VHP. Ja, als vlaggedrager. In de jaren 82 ben ik heel actief geweest als een van de studentenleiders binnen het geheel, het politiek gebeuren. En daarna ook continu nog bezig geweest. Maar letterlijk lid worden van de VHP heb ik gedaan toen de heer Santokhi op de kandidatenlijst was in 2010. Uw goede vriend? Ja, we zijn er beide van Lelydorp. En vanaf dat ogenblik heb ik natuurlijk mijn bijdrage geleverd binnen de VHP. En hem op laat me zeggen, alle mogelijke manieren in zijn campagnevoering heb ik hem ondersteund. En de president, de voorzitter van de VHP in deze, heeft gisteren ook de nadruk gelegd op de rassentimenten, Kouliblakaman, dat we al maanden horen. Hoe is dat gedeelte van zijn toespraak bij je aangekomen? Laat mij u zeggen dat we leven in deze samenleving. We zijn groot geworden, groot gebracht in deze samenleving. Waarbij we vanaf kleins af elkaar kennen in deze samenleving. Waar ik heb gewoond vanaf mijn geboorte tot mijn jonge jaren. Heb ik in mijn omgeving ook nog die Blakaman gehad. Met wie we elke dag hebben gesproken en zijn omgegaan, et cetera, et cetera. Waarbij je dan in je normale samenleving, dat je dit soort dingen niet merkt. Je ziet het niet. Maar waar het wel tentoon wordt gespreid, is daar in de top van het land, in het politiek gebeuren, dat men daar praat over Kouliblakaman. Maar op straat, in de samenleving, in een buurt, dan wordt er helemaal niet gesproken over Kouliblakaman. Als mijn buren en mensen zijn van Creoolse komaf, of van Bosland Creoolse komaf, of van Javaanse komaf, dan leven we met die mensen in harmonie, zonder met elkaar op de vuist te gaan en zonder elkaar als Koeli of als Blakaman of als Japanese of wat dan ook te betitelen. We betitelen elkaar als buurvrouw en buurman en hoe is het met u, et cetera, met alle respect. Dat is wat wij in deze samenleving weten, kennen. En ja, dat is wat wij ook tentoon moeten spreiden. Maar dat politiek dat ding een beetje polariseert, ja, dat is dan kwalijk te nemen aan de politici. En dat is wat de president dus gisteren ook heeft gezegd. En wij benadrukken dat ook. Ik benadruk het van hieruit ook. Laten wij als samenleving dat stukje achter de wieg laten. Ook op het politiek front. Ook op het front van waar mensen probeert de samenleving middels dit soort uitspraken uit elkaar te halen. Het is niet goed. We zijn één Suriname. Ja, we zijn gekomen uit verschillende delen van de wereld. Maar we leven hier in één Suriname. En ik ken mijn voorouders niet meer. Die als contractanten hier zijn geweest. Ja, ik ben volgens mij de 5e generatie al. Nadat mijn voorouders als contractant hier zijn gekomen. Ja, ik voel me op en top Surinamer. Ik ben Surinamer. Dus nogmaals, ter verduidelijking nogmaals. Het is niet goed, kijkers van Kulturu TV, geeft Derby Sombar aan. En natuurlijk dat Kouliblakaman Sani aan de Bongja Kondre. Nee, dat stagneert de ontwikkeling. Ja, elke keer dat politici proberen om daarmee te schermen en zaken naar zich toe te trekken, dat stagneert de ontwikkeling. We moeten met ons allen kijken en denken. Natuurlijk hebben alle bevolkingsgroepen hun culturele, laten we zeggen, zaken. We moeten daar respect voor hebben en we hebben ook respect ervoor. In de samenleving waar we in leven, als er een Javaanse activiteit ergens is, een Jarankepang daar is, dan kan je zien dat het publiek heel breed is. Dan ga je daar publiek zien van Hindustaanse komaf, van Creoolse komaf, van Bosland Creoolse komaf en van Javaanse komaf en ook van Chinese komaf. Ja, zo is dat ding. En als we aan de andere kant een Maron optreden ergens hebben, dan is ook, dat ben ik als Hindustan ook nog helemaal daar om te kijken, want ik vind het interessant en leuk. En als we een Londok en Natch hebben van een Hindustaanse culturele groep, dan zien we ook iedereen eromheen geclusterd. Dus laten we allemaal respect hebben voor onze cultuuruitingen en aan de andere kant
laten we in harmonie blijven leven. Laat de politiek ons niet scheiden. En we hebben, tot slot, heer Wismbar, we hebben ook afgelopen week, dacht ik, afgelopen 2 weken, na Oorjaar hebben we ook video's gezien via social media. Op een van de video's zag ik natuurlijk Chinese voor een winkel dansen op liederen van Maron groepen. Dat is mooi om te zien, hè? Helemaal. Ja. En dat is wat ik zeg, hè. Als je ergens een Maron-activiteit hebt, dan zie je daaromheen alle culturen van Suriname. Oké, nee, dan is dat duidelijk, kijkers van Kulturu TV. Heeft u misschien nog een aanvulling voor ons, heer Bisumbar? Ik heb nog een bonusvraag, maar dat doen we zo meteen. Heeft u nog een aanvulling voor ons, tot slot van dit vraaggesprek? Zeker, ik roep dan de samenleving nogmaals om. En ik ga de president binnenkort adviseren om dan alle zaken die in de afgelopen 3 jaar plaatsgevonden hebben, met betrekking tot werkgelegenheid die daardoor dus is ontstaan, om dat op een rijtje te zetten, om voor de samenleving goed netjes op een rij te zetten welke activiteiten, welke productiezaken zijn in place gebracht, gekomen en hoeveel werkgelegenheid is er daardoor ontstaan in dit land in de afgelopen 3 jaar. Dat wil ik de samenleving nu al meegeven. Het is goed om cijfermatig te weten, ja, hoe we dan tot dat stukje stabiliteit zijn gekomen, hoeveel werkgelegenheid is er ontstaan en gepaard gaan natuurlijk de economische cijfers die daaraan ten grondslag liggen. Word jij onze 50.000ste lid, dan krijg je 3 maanden gratis internet in Suriname en anders een voucher van €50. Aanmelden met je Gmail-account. Wambari Teana, wogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang, we Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, don't look op je nieuws. Kulturu Yusu, pas de vastrat is refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu Yusu, pas de vastrat is refbuntu. Suriname zo een hele klan. Mako depti elak wan Weshi alas my sari Alas my bari Ma efu bondru wang Tak wesre kama masranang Beno wan soma No abif kwari No abif sari Yeah Baya kriol ya fans of shini Isha idol in distance of any Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 pe alo vegro, pe wela fu wat I guess tak I go. Pe korosi na ngale take blow, yeah. Pe horde gia pina follow, pe descapudi esi ja no wolo. Pe te dry de ne juki anga dollar, when I go follow. Diki diki, unegwa so smanen sa bigi bigi, no. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arga problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, so lang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk tapaling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want United zijn wij. We kunnen gemeenschap.
We doen roko, maar daarna aan gereedschap. En we geven Almighty thanks en prijstak. Dat in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens steken in je keel gehad. Piet Quadoro misgaat wat je weet dat. Culturo TV. De años sunele. Culturo TV. Prividence. Culturo TV. De años sunele. Culturo TV. Prividence. Ranang saisa. Alas my bari. Culturo.com na nyusu wechari. No fake, no joke. Ja nyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja anyusu nesari. Why begin te wan klari. Subscribe and share make defense fi arki. Ja weli buno prati. U ape nei parki. We de tapat strati. Kakwang ay kragi. U de borai dweng. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe a babo wijsdwing. Dat hoe ka verwijsding. Gona beleiding. A probleem van volk na de stijging. Dat bek wet aan mij. Dat volk voelt het a ijsding. Want hoe power ik kom af voor de koties scheiding. En hoe goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Sto look op je nieuws. Culturo nyunsu. Paste fa stratis respuntu. Ude baniu. Sadef arkin